Dankjewel Hans. Fijn dat ze weer bij is vandaag. Heel fijn. Dames en heren, met een oude Jackie Bagge. Dit is de Jackie Bagge muziekboutique voor jong en oud. Voor iedereen chic. En dames en heren, jongens en meisjes, ik zoek hier die als we het toch over chic hebben. Dan zit me geen chic aan de bar. 40 plus heet de dames. En wat hebben ze zich een meute gedaan? 40 plus belegen. Rustig nu. 40 plus belegen, nog meteen agressief. 40 plus belegen. Je bent meute gedaan, dames en heren. Een hele muziekboutique. Dat was geen kinder. Vertel, wie is wie? Ik ben Angelique. Ik ben Jus en Deet. En ik ben Anne. Ik ben Jus en Deet. Dat zijn de niet originele artiestennamen die ik dus heb gehuurd. Angelique en ik ben Jus en Deet en Anne. Oké, nog. Vertel eens, schat. Nee, ik heb kies. Wat is het verhaal achter 40 plus belegen? Want waarschijnlijk onze boeken 40 en ik in een prima leven. Vertel. Ja, veel zien gaat jonger als 50, daarom 40 plus belegen. En gaat overigens 28. gaat ouder als 28, dat weer wel. Ik wonen in Geul, om het nog ingewikkelder te maken. Ik ben van Maastricht, zij is van Maasbree. We hebben ons bijeengepakt, 2 dialecten, gewoon samen. Moet kennen. En in welk dialect had je dan zien? Ziet je het daar over eens of wat een les? Daar is dikst de strijd over, want zij valt over de minwoorden, die valt over haar. Soms begrijp ik het gaan niet wat voor zingen. Heb ik gezegd, we doen gewoon allebei ons eigen ding. En als je dan live aan het performen ziet, en de ene... Jackie, nog 1 minuut! Jackie, nog 1 minuut! Als tussen de kies, hoor Hans. Ik krijg ze dadelijk allemaal richting de kop. En als je live aan het zingen ziet, en Ellen strukkelt in die wereld, dan is het dan een moment dat je zeg maar met kies naar elkaar gaat gooien. Van, en dan! En Angelique weet nooit een tekst. Dus eigenlijk is het met name Noord-Limburgs. Nee, luister, daarom hebben we 2 microfoons, dat halen. Allebei eigen taal en eigen microfoon. En wat in dit shokje dan het helste zit, ja, die lui hebben geluk. Die lui hebben geluk. Dan zal ik een beetje... Ja, mixen. Ja. En een nummer wat je zo gaat performen, wie heeft dat? Dat zit door en dat hebben we voor ingeschreven voor het LVK 2013. Ja. En dan hopen we dat we nu wel eens doorzien, want we hebben al een paar keer geprobeerd en er is niks geworden. En nu willen we door. En als het niet door, dan hebben ze altijd met die goeie. Ja, dat is een goeie. Op de klapclub, dames. Gewoon beginnen in de muziekboutique. 40 plus, belegen. Woe! Door! Wachten voor de kassa, kom ze niet erbij aan het buffet. Want er staat een hele goede massa en daar had de gaar niet op gelet. De zoekkool en het friettocht die stond vol. Het is al jarenlang dezelfde loop. Terwijl we door zo gieren door. Toen stond de weer nog als gewoon voor goeie hoop en
kant. Wilste met een hoegenoot naar binnen, in de drukte naar de andere kant. De auto mocht nog door de Appikaan en iedereen denkt bij het Elvica. Terwijl we door zo geren door, terwijl we door. Want we zitten altijd weer verneven, al waren weer maar toes gebleven. Just toen stond er weer nog als gewoon, voor goeie roep en in de waan. Toen zongen weer nog niet in koor, terwijl het door zo gerens door. Terwijl het door zo geren door, terwijl we door. Want we zitten altijd weer erneven, al waren weer maar toes gebleven. Just toen stond er weer nog als gewoon, voor goeie roep en in de waan. Toen zongen weer nog niet in koor, terwijl we door zo gerens door. Just toen stond er weer nog als gewoon, voor goeie roep en in de waan. Toen zongen weer nog niet in koor, terwijl we door zo gerens door. Terwijl we door zo gerens door. Jackie, we kunnen beginnen. Ja, Hans. Fan op Discovery is een schoendocumentaire op. Zet ik die op. Dames en heren, jongens en meisjes, hoe geëerd publiek. Mijn naam is Jackie Bange. En dit is natuurlijk Jackie's muziekboutique. Voor jong en oud, voor iedereen chic. En wat ook chic is, dames en heren, jongens en meisjes, hoe geëerd publiek, zien de 4 supersterren bij mij aan de bar. 4 geven gas. Goedendag. Goeiedag. Hallo, zijn die jongens. Wie is het ermee? We hebben een volle agenda. Volle agenda. Gelukkig niet. Ik zie eigenlijk wel veel aan mijn braak. Hier moet dadelijk natuurlijk aan de bar nemen gaan. Dadelijk komen naar gang. Naar Krubbenvos. En dan over de Pinderen. Dan hebben we denk ik wel weer een lier in te pakken. Kijk, voordat je dadelijk alle uit z'n Norden brengen. We hebben de promeur. Zo gaat het wel weten. En de lunchjuice natuurlijk ook. Wat is in het plan? Gaas geven. Gaas geven, dames en heren. Dat zijn de plannen voor het komend seizoen. Ja. Komend seizoen voor jou een album brengen. Dus we zijn nu met de tour bezig door Aals Limburg. Een stukje badge pakken van met. En ja, voor jou meer te presenteren voor het album. En website, clips, t-shirts, stickers. Kunnen we allemaal eraan. Stickers die moeten we nog even maken, maar dat weten we wel even. En in de website heb je die? Hebben via www.vgvgaas.eu. Gaan ze naar die site. Nou ja, daar staat alle kram die we verzinnen, dus je kunt alles. En de CD wat nu gaat komen, wie was de CD is zo jongens? Het is het eerste album, hè? Ja. Eerste full-length album. Ja, full-length. Engels, dames en heren, betekent album van volledige lengte. In volledige dingen. Gehoord, en de nommeke wat gaat zijn gaat brengen. Ik heb hem zelf getapt voor, dat is beer met een rietje. Gezond, hè? Ja, alles weg, ik kwam hier in het thuis gedaan. En hoe gaat dit tijd eigenlijk, van beer met een rietje? Ja, over wat voor dat we gaan doen, en zeker als we op de bühne stonden, dat is natuurlijk soep. En ja, veel kinderen dat helaas zijn normaal nemen, dat is voor een rietje. En dan mogen altijd met een rietje, omdat me gaan vertellen, dames en heren, je kunt het ook zien op Recovery Channel, omdat de opname van de alcohol via het wangslijmvlies naar een gala gaat, middels een rietje, me gaan vertellen. Maar ik neem aan dat je dat gewoon een maatsteken doen. Dan wordt schrijven. Zeg maar, is dat dan niet een fijne titel voor een nieuw album? Omdat veel hartstikke wel horen, is misschien geen lang. Maar dat is meteen van de boodschap natuurlijk duidelijk. Ja. De komende tip, hè? Ja. Heb je nog een DJ nu trouwens? Ja,
comfortabel over dat weer. 40 euro, draait ik 2 weken aan een stuk. Ik zie gelijk consumptiebonnen, sinaasappel, maar van Een test gekocht. Shanky, nog 1 minuut! Shanky, nog 1 minuut! En nou! Jullie jongens, de laatste keer wil ik met de hand werken. Als er een volgende ronde komt, neem je met de hand. Jongens, ik wens je alvast heel veel succes. Dank je. Hele volle agenda. Een fijne keers. Een hoofdprijs in de loterij. Kijk zo even. Levenslang gratis tanken. Had ik allemaal wel. Ik had eigenlijk een nummer te doen. Pak ik de micro's, want in de micro's de batterijen waren leeg, dus we moeten zonder micro's doen. Ja, dames en heren, live is nu wel live. En soms zijn de batterijen leeg. Ze willen een nummer voor ons doen, en dan noem ik hem ook nog steeds zonder. Hoe de titel nog niet van bekend is, dames en heren, maar de Manning Zoet hebben we nog helemaal niks met titel. Nog niks. Moeten we nog verzinnen. Heb je nog iemand nodig die titeltje helemaal zin? Ja, wie weet. 40 euro! Ga naar huis nu! Dat is niet die titeltje. Jongens, gaat staan, gaat verder staan. Of we moeten elkaar beginnen. De klok loopt al. Veel geven gas, dames en heren, zakjes muziek, boutique. Veel rietje!